Welkom iedereen bij wat fights eigenlijk van Naruto Ultimate Ninja Storm 4 Road to Boruto in het mooie Oostblok. Fuck. We zijn hier met z'n allen op reis. Waarom nummer 4? Waarom nummer 4? Ja. Omdat nummer 1 niet echt leuk is, nummer 2 rare controls heeft, nummer 3 te broken is en nummer 4 is de enige die echt een beetje balanced is. Succes. Waarom heb ik die games gekocht? Omdat je het hele verhaal wil volgen van 1 tot en met 4. Ja, maar dat heb ik al in anime vorm gezien. Ja, maar dat vind ik het allermooiste. Naruto 1 vertelt heel Naruto, maar Naruto Ultimate Ninja Storm 2 vertelt eigenlijk alleen maar het verhaal tot en met... Ik wil... Ja, boeien. Download ik data. We hebben hier geen fucking data. Kies een netwerk. Oh, dit ga je eruit knippen. Dat kan niet anders. Oh, ik doe gewoon een zwart scherm overheen. Succes. Ik wil het gewoon inhouden. Fuck it. Free battle. Ja, nou, ik ben het offerschaap van vandaag. Team match of single match, wat wil je? Doe maar gewoon single. Single? Ja. Nou, best out of three. En ja, ik denk dat we gewoon beginnen op de eerste pagina. Dus deze, oké. Ja. Ik ga het gewoon nog een keer vragen. Waarom hebben we 3 Naruto's? 4? Omdat fuck it. Weet je wat? We gaan beginnen met een Naruto. Jij gaat voor Naruto? Ja, ik wil... Rasengan en Settings Compete. Josh. Ik ga voor Jiraiya, denk ik. Wil je nog eens kiezen of zeg maar fuck it random? Doe maar gewoon random, weet je. Ik ken al die plekken wel. Je hebt een lief village destroyed. Nou goed. Dit is ook zo ironisch. Fucking Naruto tegen Jiraiya. Ja, we gaan in de fucking... Leaf village. Die vernietigd is. Oh ja, let maar niet op mijn staal. Dit is de eerste keer dat ik het speel. Ik heb nu net met Jordi 2 keer geoefend. En ik kan er nog steeds niks van. Hier, bam. Ah. Ik heb de game wel een keertje gespeeld. Op de PC. Ik heb het toen illegaal gedownload. Nou, dat toch. En toen ging ik voor de story. En dat was dan... was ik dan volgens mij Madara Uchiha. En dan moest ik tegen Hashirama. Ah ja, maar daar begint 4 mee. Ja. Maar letterlijk, ik ging al dood bij de eerste fight. Terwijl je zou denken, ja, de eerste fight, dan ben je toch niet zo snel klaar mee. Dat haal je toch wel. Ja, oké, okay, hier kan ik niks tegen doen. Sterf, Nando. Ja, what the fuck, joh. Jij pakt gelijk de OP-character. Deze man, hè. Hij heeft al die games uitgespeeld. Dan moet hij tegen een noob spelen. Wat doet hij? Ja, weet je wat? Ik pak gewoon gelijk de beste character en dan... Ja, maar daar kan ik hem daar nog mee gebruiken. Dat is ook een beetje mijn logica. Puur met laten zien van hoe broken de characters kunnen zijn. Kan ik ook een awakening, please? Of, nou, sure. Maar moet ik even je HP even laag brengen? Moment. Nee, dat wil ik dan weer niet. Oh, je kan ook zo dashen, zo. Ik dash gewoon in je fucking Rasengan, hoe dan? Ja. Kijk, ik vind die controlski... Jongen, je wacht gewoon af tot ik naar je toe kom, hè, lul. Je hebt een awakening, ga je gang. Ja, dit wordt Toad Sage Mode. Hey, kom hier. Zo! Gewoon een waterstraal. Fucking hydro pump hier al. Ik kan het niet nog een keer, jammer. Kom maar door, Nando, kom maar door. Hallo, ik raak je toch. Geen vind van niet. Oh shit. Wat gebeurt daar nou? Ah, nou. Oh, zeker mijn awakening was klaar. Hier, nee. We gaan niet nog een keer. Oh. Dat was je laatste. Wat, mijn laatste dodge? Ja. Oh, meen je die? Kan je maar een paar keer dodgen. Het bouwt na een tijdje wel op, maar... En zo wordt Nando ingemaakt, gewoon. Weet je, hij is makkelijk slachtoffer.
We pakken hem gewoon en dan... Ja. Boom! Boom, en dan is het klaar. Nou, ik hoef Naruto niet meer te kiezen. Dude. Jiraiya was toch de fucking sensei van Naruto? Hoe kan hij dan fucking falen? Hoe ja, dan? Maar even serieus. Het motto oorspronkelijk was underdog wint. Als je underdog, maar waar niet uit wil je bent. Wat zegt Shippuden? Fuck it, je bent gewoon een god. Of je bent niks. Of je bent niks. Nou, weet je wat? Nando. Ik moet elke keer weer op plus drukken. Ja, maar dat is enige kut aan deze. Weet je wat? Ik pak Shikamaru. Geef me niet de volgende lijst. Nee. Even een paar fights in de eerste lijst, dan een paar fights in de tweede lijst. Oké. Okay. Ik ga voor Yamato. Joh. Josh. Nee, dat is Sonic Adventure. The Great Naruto Bridge. Oh, dat is echt letterlijk seizoen 1. Echt aan het begin. De eerste fucking arc. Yep. Oh, het is echt een tijdje geleden dat ik Naruto heb gezien. Want Boruto begon ik ook te kijken. Op een gegeven moment nadat Naruto voorbij was. Maar al gauw werd het een beetje saai. En toen ben ik maar niks gaan kijken. Volgens mij begon ik toen aan mijn reis door de wereld van One Piece. One Piece. Ja. Ja, dat was ook echt een ding. Dan gaan we nog een keer het feitje benadrukken van... Ja, het duurde mij een half jaar om heel One Piece te kijken. Tot aan Whole Cake Arc. Nee, geen Shadow Paralysis. Eerlijk, wat is jouw favoriete arc eigenlijk? What a Seven Angels Lobby. Beetje Naruto. Naruto Arc. One Piece doen we later wel een keertje bespreken. Pain Arc. Ja, oké. Pain Arc had gewoon ook het einde moeten zijn van de fucking serie. Maar ik ben wel blij dat we nog even wat door konden gaan hoor, eerlijk gezegd. Gewoon puur om het... hier, bam. Nee. Bam. Nee. Oeh. Ja, ik heb er langzaam zeker aan gewend. Ja, een beetje wel. Puur omdat er nog wel heel wat in het verhaal moest worden verteld, vind ik. Ach, hoe kan je dat nou weer verdodgen? Oeh. Hoppakee. Nee. Dude, laat me in ieder geval die eerste balk van jouw leven halen. Hoppa. Dan gaan we armor. Je hebt je awakening. Hier. Sage mode. Oh. Nee, hij heeft geen sage mode. Er gebeurt niet echt veel. Enige nadeel vind ik die reach. Ik ga gewoon helemaal in elkaar slaan totdat je goed bezig. Wauw, dit is de eerste keer dat ik een potje heb gewonnen. Nou, je hebt een fight gewonnen. Ah, nee. Oh, maar als jij deze wint, dan heb ik weer full AP ofzo. Ja. Oké. En het is ook maar tijdelijk, vooral als ik het goed heb. Tijdelijk? Zeg maar dat ik zoveel HP heb? Ja, ik weet niet. Dit is ook de eerste keer voor mij dat ik dit tegen iemand doe. Ah, oké. Okay. Je hebt voornamelijk alleen een story gedaan. Ja. Okay. Ja, maar op zich kan ik me dat ook wel voorstellen. Want ja. Oh nee, dat was een Awakening Lockdown. We have a winner. Dude, ik deed dodge. Ja, dat was niks. Ik deed dodge op het laatste moment en er gebeurde niks. Ja, en dan heb je nog zoveel HP. Ja, maar in een normale fighting game heb je dat ook, hè? Dan mag je iedereen weer van de voren gaan. Ik kan niet wachten tot we Smash gaan spelen. Ja, dan word ik weer gemaakt. Nee, dat is voor mij ook weer een tijdje geleden, hoor.
Is dat dan een vervelende end lijkt op die Shadow Stitching Jutsu? Daar heb ik jou. Kut! Nou, de, je wacht er gewoon naar op, hè? Ja. Ah. Kom op, Yamamoto. Yamamoto, you're so very strong. Dat kon je wel zien, dat echt zo'n vervelende ending lijkt erop zat. Hier. We krijgen gelijk achievements voor je. Sora, Sora, Uze. Uzumaki Barashu. Oh nee, verkeerde character. Ah, oh, oké, okay, nu moet ik wegwezen. Oh, ik sta ook gewoon in de fik, hè? Ja. Dan ga ik ook in activation mode. Kom maar door, kom maar door. Oh, ik ben al steeds eruit. Oh, shit. Hallo, ik druk op de knop. En... Genaaid. Nee. Genaaid. Je zag dat ik die attack eerder deed. Genaaid. Dit is echt onzin. Holy shit. En dat was nog close ook. Moet je nagaan. Nog één fight op page 1. Dude, ik vind nog wel dat ik deze had moeten winnen. Ja, eerlijk. Ik zeg dat ook. Wat een onzin. Nou ja. Weet je, Yamamoto die kon niet zoveel in de anime. Je moet even weer opnieuw de bullshit doen. Ja. Ik vraag me af of dit ook in de PlayStation versie zo is. Water Dragon en... Ja, like. Oké. Ik ga voor Chidori. Water Dragon Style en Susanoo Kamui. Dude, je bent wel echt meer uitgebreid. Waarom ga ik voor de underdog? Vraag ik me dan eigenlijk af. Ik denk, oh, ik wil wel een leuk potje. Weet je, underdog spelen. Ja. Maar ik naai mezelf gewoon. Waar staan eigenlijk die toads voor die we net zagen? Ik denk Vincent Los. Nou, dat maakt niet zo uit. Dat is duidelijk te zien. Hier, vang mijn shurikens. Ja, doe mooi niet, hè? Ja, Norma. Hier. Catch. Vangen. Nee, nou, dat doet me niet aan stom, want je echt geen interessante technieken. Dat was echt meer deel van de tijd gewoon bullshit. Nee, maar dat is denk ik alleen bij de characters die fucking die endgame hebben meegemaakt met Kaguya. Nee, de allereerste Naruto's Ninja Storm. Oké. Dat je misschien net één of twee Shadow Jutsu clones hebt, dat was het. Ja, die kon ik onmogelijk dodgen. Kamui! Echt, ik ben benieuwd wie jou kan inmaken. Oh, genoeg. Ik nodig die mensen uit. Om het even te laten zien. Wat is dit voor lame ass awakening? Dit is alleen maar... Maar ik wil me ook omdraaien, maar het gebeurt gewoon niet. Boom! Er zit een soort, ik weet niet, noem je dat een delay of zo? Ja. Dat ik wil me gewoon omdraaien, maar er gebeurt niks. Maar ik denk ook steeds dat B fucking dodge is. Is een soort van dodge, maar je hebt substitution jutsu en dodge. Dus ja. Maar het is ook nog eens rushen. Dus zeg maar dat je op iemand... duikt. Kom hier. Nee. Hier, vang. Kom eens hier. Vang.
Nu heb ik al mijn items al gebruikt. Ja. Kom dan, Hoe dan? Dude. Je lanceerde je jutsu. Dan rush ik naar jou toe. Ja. En dan ben ik wel aan het aanvallen, maar dan word je niet geraakt of zo. Water style, water dragon jutsu. Dat hij die move nog gebruikt. Nou, ik kan het kiezen, hè. Het is Zabuza move, jongen. Die heb je gewoon gejat. Ja, maar laten we even heel erg zijn. Het is wel iconisch van Kakashi. Ik ga eerder voor de mutstaal. Wat met wall? Zei ik nou mutstaal? Ik bedoel earthstaal. Sorry. Ja, ik weet niet. Misschien bestaat mutstaal. Het zal dan wel water plus aarde zijn. Hè? Gaat die jou gewoon aan? Pardon? Gaat in een koon. Ja, fuck off. Gaat als een vee. Dat zou het moeten zijn. En ik zat al aan de zijkant van je. Nou. Oh. Ja, maar wat kan ik hier dan doen? Ja, weinig. Ik kon dodgen. Geniet van de kutzien. Ja, ik ga al achterover zitten. Oh. Die bank is wel niet echt goed voor mijn rug. Nee, merk het. The match decided. Ik vind Shobu Noari nog veel beter. Ja. Mensen, bedankt voor het kijken van de eerste part. Ik hoop genoten hebben van deze afslachting. Sad face. En tot de volgende keer. Laat eens. Dus.